Koninklijke Hoogheid, hartelijk welkom. Een bijzondere dag vandaag. Meneer De Ruiter, u ook hartelijk welkom. Dank. Koninklijke Hoogheid, hoe gaat het met u? Met mij gaat het prima, dank u. Ja, mooi. Het is een mooie dag, de zon schijnt. Gelukkig. En het is een feestelijke dag, want het Prinses Beatrix Spierfonds bestaat 65 jaar. Wat maakt het dat u nog steeds zo betrokken bent bij het fonds? Nou, ja, in het begin was ik net 18. En ik had geen enkele officiële functie toen. En toen brak de epidemie, polio-epidemie uit. En dat was vreselijk. Ja. En ik heb ook later, maar eigenlijk al meteen, een paar mensen leren kennen die slachtoffer waren. En ik heb wel veel contact gehad met het fonds, omdat ik toch wel erg geïnteresseerd was hoe het ging. Ja. Maar eigenlijk heb ik na mijn aftreden pas weer echt de betrokkenheid bij het fonds hernieuwd. Ja. En meneer De Ruiter weet ook dat we toen eigenlijk polio was eigenlijk voor een groot gedeelte, overwonnen kun je het zeggen, maar de wereld uit. Ja. 95% ongeveer was al gevaccineerd. Dus er was minder polio-patiënten, maar de zorg voor de patiënten bleef natuurlijk toch. Polio laat blijvende schade achter. Maar toen hebben we eigenlijk met elkaar gepraat en gezegd, er zijn zoveel spierziektes en zoveel ziektes die nieuw ontdekt worden. En er zijn er wel een paar honderd. En we moeten eigenlijk de naam van het fonds veranderen en het doel van het fonds met een bredere basis. En daarom heten we nu Spierfonds. Ja. En ik ben erg blij dat we die stap hebben gezet. Ja. Want de hele nadruk ligt nu op spierziekten. Maar het draagt nog steeds uw naam. Ja, dat mocht blijven. Als we teruggaan in die tijd, 1956, een epidemie, polio-epidemie. Ik zie hier een foto van een jongetje dat ligt in een longmachine, waardoor die kan ademhalen. Ijzeren long. Ja. Wat voor indruk maakte dat toen voor u? U zei het zelf, u was 18, het studentenleven lachte u toe. En dan werd u toch met dit soort dingen geconfronteerd. Ja, het fonds begon met patiënten en af en toe ben ik ook eigenlijk wel vaak naar evenementen toegegaan en dergelijke. Maar met de directe hulp hadden we eigenlijk weinig contact in het begin. Ja, ja. Dat is veel later, of later in de loop van de tijd is dat veel meer geworden. Is dat veel meer geworden, ja. En wat voor hulp kon er geboden worden in die tijd? Het was natuurlijk best wel angstig, denk ik ook, voor heel veel mensen. Hulpmiddelen, eigenlijk hulpmiddelen. In de sfeer van rolstoelen, in de sfeer van huisaanpassingen, opdat mensen in hun huis zuurstof konden krijgen. Dus in die sfeer hebben we toen heel veel gedaan. Ja, niet de oplossing van het vraagstuk, maar de hulp. Ja. De hulp en ja. Ook zelfs vakantiewoningen, zodat families met een patiënt op vakantie konden gaan. Ja. En dus dat heel veel moeite gedaan om het leven te vergemakkelijken. 65 jaar Prinses Beatrix Spierfonds, wat springt daaruit? Wat je elke keer weer tegenkomt is aan de ene kant hoeveel ellende die ziekte veroorzaakt. Aan de andere kant hoe ongelooflijk moedig mensen daarmee leven. En de rode draad in de 65 jaar dat u beschermvrouw bent, is dat u heel veel waarde hecht aan contacten met patiënten. Ja. Dat mogen we gerust zeggen. Ja. Ja, maar ook met de families van patiënten. Ja, ja. Want hoe ingrijpend is het voor de families ook? Ja, het heeft een enorme impact op het hele leven van de patiënten. Ja. Ook hoe de ouders ermee omgaan, hoe de vrienden, familie, broers en zusjes ermee omgaan. Dat hele aspect eigenlijk is een punt geweest waar we veel naar gekeken hebben en veel belangstelling aan hebben gegeven. Ja. Deze foto, kunt u zich misschien wel herinneren? Oh ja. Stefan, ja. Die wilde iets graag van u hebben, maar dat heeft u hem niet gegeven. Was dat de handtekening? Dat was de handtekening, ja. Ik heb hem een hand gegeven, geen handtekening. Nee. En een bloemetje. Bloemetje, ja. Dat bloemetje heeft hij opgedroogd en dat staat ergens op zijn kamertje. Dus hij was denk ik wel blijer met het bloemetje dan met de handtekening. Ja. Hoe belangrijk is dat er dingen worden georganiseerd? Want het fonds bestaat natuurlijk bij de gratie van dat er mensen geld geven. Ja, ik ben blij dat u dat vraagt. Want wat mij enorm verheugd heeft, maar ook waar ik echt van onder de indruk ben, is de inzet van mensen
die geld verzamelen. Ik denk aan de Zwaluwe Jeugdactie. Ja. Dat zijn jongetjes die voetballen. Om geld te verzamelen voor kinderen die niet kunnen voetballen. En de dans, de mensen die zelf hun spieren tot het uiterste kunnen gebruiken. Ja. Die ook die moeite doen en geld verzamelen voor zulke jongetjes als Stefan. Ja. 200.000 mensen in Nederland hebben een spierziekte. Ja. Dat is een ongelooflijk getal. Wat heeft het spierfonds, meneer De Ruiter, kunnen veranderen in 65 jaar tijd? Nou, het is een beetje zoals het buiten is, er gloort licht. Wat de prinses eerder al aangaf is, vorige eeuw was het vooral gericht op het geven van comfort aan mensen met een spierziekte. Nu hebben we echt de omzwaai gemaakt naar wetenschappelijk onderzoek. En we hebben sinds kort een nieuw middel goedgekeurd in het basispakket voor de spierziekte SMA. Eindelijk. Ja. Dus er gloort licht. Ja. En dat betekent dat er hoop is voor mensen. En ik denk dat hoop drijft ons. Ja. En dat drijft mensen met een spierziekte ook. Als het niet voor henzelf is, dan is het wel voor de andere mensen met een spierziekte. En dat tekent de veerkracht van ze. Ja. Wat dacht u toen u dat bericht? Ik las het gisteren ook. Ik heb het vandaag gehoord. Oké. Okay. En ik dacht, het kan niet mooier dan vandaag bekend zijn, gemaakt wordt. Ja. Want het is zo wezenlijk dat er ook echt iets geboden wordt wat werkelijk hoop kan betekenen. Ja. Dat is het stoppen van de ziekte. Hè? Ja, in ieder geval of een verbetering, een progressie. Inzetten. Ik weet niet, voor de zoveel verschillende ziektes zijn natuurlijk heel veel verschillende antwoorden op die vraag. Ja. Maar er is hoop. Ja. En hoop geeft ook weer kracht. En nieuwe moed om verder te gaan. Ja. Want er wordt heel veel gevraagd van mensen. Ja. Wat ik ook las is dat u enorm inzet op jonge onderzoekers. Dat is echt een speerpunt van u. Toen ik weer begon eigenlijk meer betrokken te raken bij het Spierfonds. Was eigenlijk de eerste vraag van hoe zit het met het onderzoek? Hoe zit het met onderzoekers? En toen hebben we, ook het fonds heeft een paar onderzoekers van verschillende universiteiten gevraagd en, om bij elkaar te komen. En de eerste vraag was, kennen jullie elkaar? Nee. En dat was eigenlijk de start om te zeggen, hier moeten we iets aan doen. Maar belangrijker is dat ze zelf er iets aan zijn gaan doen. De fonds heeft wel makkelijker gemaakt, maar ze zijn een organisatie begonnen, Muscles to Meet. En komen iedere 2 jaar bij elkaar en dan hebben ze ook een wetenschappelijk verhaal erbij en ze 2 dagen organiseren ze samen. En dat is ontzettend mooi. Ik word ook altijd gevraagd om erbij te U gaat er komen. Altijd naartoe, hè? Ja, ik ik heb een hele mooie foto van u. Kijk, daar staat u. Ja. Met allemaal jonge mensen. Allemaal jonge mensen die allemaal dat hele moeilijke onderzoek doen. Maar ik vind het mooi, zo mooi dat ze het zelf opgepakt hebben. Ja, maar u zit hier achteraan, hè? Nou, dat dit blijft gebeuren. Ja, zeker. Ja. Ik heb nog een hele mooie foto. Dat is Hayat. In 1985 kregen haar ouders te horen dat ze maar 12 jaar zou worden. Maar er is ook een geneesmiddel voor haar. En ze heeft nu een goede baan. En het gaat heel goed met haar. Ja, fijn. Dit is toch ook hoop? Ja, ik heb haar ook een paar keer ontmoet. Ja. En ze is altijd vrolijk en sterk. En ze is een fantastisch voorbeeld van echt iemand die het leven oppakt. Ja. Ja. Tegelijkertijd, als dat geneesmiddel er niet geweest zou zijn, zou zij alleen maar achteruit gegaan zijn. En zou dat fataal zijn afgelopen. Mag ik dat zo dat zeggen? Klopt. Kijk, de rode draad bij een hele hoop spierziekten is dat het langzaam maar zeker achteruit gaat. Ja. Hoe snel weet je niet, maar achteruit gaat het. Ja. En als wij in staat zijn met een medicijn die achteruitgang te stoppen, dan hebben we natuurlijk een enorme stap, want zij genieten van hun leven. Ja. Ja. En zo simpel is het. Ja. Onderzoek geeft kennis en geeft ook weer hoop. Ja, absoluut. En dat is uw motivatie ook om eigenlijk, dat was een beetje een verwaarloosd gebied. Ja. Omdat we voornamelijk bezig waren hulp te bieden. Maar de ziekte stoppen of iets aan de ziekte zelf doen, leek onmogelijk. Ja. En dat is nu heel anders geworden, ook omdat veel ziektes zijn genetisch. Ja. En heel moeilijk te onderzoeken. En daar is nu ook heel veel aandacht voor. Ja. Ja. En er is hoop voor patiënten. Ja, daarmee creëren de wetenschappers ook
hoop voor patiënten. Ja, ja, ja. Ja. Geld is ontzettend belangrijk, ja, om dat onderzoek te kunnen doen. Daarom organiseren we ook deze dag. Er is nu ook een loop bezig, het Oranje Pad. Ja, fantastisch. Dat is fantastisch toch, hè? Dat zelf, ja. Ik zag ze hier allemaal voorbij komen, ja, in oranje t-shirts. Ja, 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 heel leuk. En sommigen zijn vannacht al om 12 uur begonnen met lopen, 65 kilometer. Ja, ongelooflijk, ik vind het fantastisch. Ik, ja, vind het echt fantastisch. We hebben ook een paar mensen gezien op weg hier naartoe. Ja. Oh, ja. U zag ze lopen? Ja, ja, ze keken allemaal nog heel vrolijk. Dus, het weer zit gelukkig mee. Ja. Ja. Heeft u nog een persoonlijke boodschap voor mensen, patiënten met een spierziekte? Dat vind ik heel moeilijk. Ik kan alleen maar zeggen, geef niet op. Wees sterk. En het fonds probeert en de jonge wetenschappers proberen hulp te bieden waar het kan. Ja. En mensen, geef geld. Voor het prinses. Dat mag u. Dat mag ik zeggen. Dat mag u. Ja, ik vul heel graag zeggen. Ja. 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 Mag ik u heel erg hartelijk bedanken, Koninklijke Hoogheid, voor dit gesprek. Ik zeg Koninklijke Hoogheid, maar ik zeg ook lieve prinses, dat u hier was. Meneer de Ruiter, hartelijk dank dat u er was. Graag. En laten we hopen dat over 5 jaar, dat we dan hier weer zitten misschien. En dat we kunnen zeggen, er is weer zoveel onderzoek gedaan. Er is weer zoveel ontdekt. En laten we, ja, dat samen hopen. Laten we dank u wel.